Brahim uit Venray ontving maandagmiddag uit handen van burgemeester Luc Wijnands de zogeheten erepenning voor menslievend hulpbetoon. Hij kreeg de belangrijkste onderscheiding voor zijn dappere daden, omdat hij zijn buurman uit een brandende flat redde. 2:30 vanmiddag, ja zo. Ik heb thuis geweest, ik heb een beetje gekookt en dan een beetje ik heb gerookt. Ik zou kijken, mijn koken, misschien branden. Voor mij thuis, nee. Ook gaan naar koken, gaan naar kijken, niks. Kon die balkon kijken, niks. Wat is er nou? Ik heb geroepen. En ik heb een klein beetje voorhoofd van hem, ik heb zelf gezien bij die deur. En dan zo, brand komt die lucht. En ik zo snel pakken, mijn deur zelf dicht maken, slot vergeten, telefoon vergeten. Ik hoef met mensen onder telefoon bellen, met ambulance, met ja. En dan ik een beetje trekken, een beetje scheef die kant en dan komt een man van onder, hij hulp is, maar trekken met de hand en voor zo trekken, een beetje scheef met brand, het is meer brand komt. Allemaal donker zwart. Helemaal 1 meter kan ik zien, alles donker. Helemaal donker, en ik hoorde alleen een kast of zo, weet ik niet wat is dat brand. En dan ik heb ik zal doen, ik heb iets hulp, het is geklaatst. En dan ik heb zien onder, bij de vloer, ambulance water gegeven op die rug van hem. Veel water, ik heb dan niet meer leven. Ik dan niet meer leven. Dankzij de reddingsactie van Brahim overleefde buurman Tom Bakker de brand. Het gaat steeds beter de kant op, ja. Er zit meer leven in nu. Het is eerst wat anders geweest. Langzaamaan komt het allemaal goed. Ja, een jaar geleden een verschrikkelijke brand, hè, kun je wel zeggen. Maar want Brahim heeft jou uit je appartement gered. Hè? Wat weet jij er nog van? Ik weet er echt niks van. Ik ben in Beverwijk wakker geworden. En dan heb ik later pas gehoord wat er allemaal gebeurd is. Een hele traumahelikopter erbij geweest. Ze hebben me eerst naar Nijmegen gebracht. Daarna van Nijmegen naar Beverwijk. Daar hebben ze me nog een paar weken laten slapen. En dan heb ik daar 3 maanden gelegen en 2 maanden in Nijmegen voor een verdere revalidatie. Dus eigenlijk dankzij Brahim bent u nog in leven? Dankzij iedereen ben ik nog in leven, ja. Daarom vind ik ook wel goed dat hij zijn penning heeft gekregen. Dat is echt wat zal hem deugd doen. Ook burgemeester Luc Wijnands kan zich de dag in maart vorig jaar nog goed herinneren. Ja, wij waren inderdaad in IJsselstein die dag en we kregen telefoon, grote brand. Wij zijn eigenlijk direct deze kant op komen rijden. En toen we bij het gebouw kwamen, kwam er een enorme steekvlam uit het gebouw. Nou, dan schrik je natuurlijk een hoedje, omdat je echt denkt van ja, als hier nog mensen zijn, ja, dan hebben we echt een ramp. En dan later krijg je in de reconstructie het verhaal te horen dat de ene buurman de andere buurman redt. Ja, en dan op een manier dat is een kwestie van secondes geweest, want daarna is die steekvlam gekomen. Nou, dat heeft hij dus ontzettend goed gedaan en dat is de goede impuls geweest. En anders was die beste man er niet meer geweest. En dan is het natuurlijk echt een heldendaad als je toch op dat moment de reflex hebt om iemand te redden. Ja, Brahim die heeft dit dik verdiend. Ja, Brahim is echt een held. Ja, dat heeft hij ontzettend goed gedaan. Ook met alles wat in zijn vermogen lag. Want het is natuurlijk ook nog, het valt niet mee om iemand die bewusteloos ergens ligt, om die met alle kracht weer op te tillen en naar een veilige zone te brengen. Ja, dat is echt een heldendaad.